Nou, als onderdeel van het grote onderhoud op de Kaagbaan zijn we vandaag bezig met het reinigen van de lampen. Wij maken gebruik van een droge ijstraalmachine. Dat is CO2, dat wordt gewonnen uit de lucht. Daar worden een soort korreltjes van geperst en die worden dan met een kracht worden die op het lampje gespoten, waarmee je dan het rubber van het armatuur afhaalt. Het voordeel van het schoonmaken met droog ijs is dat het twee keer zo snel is als de methode die we hiervoor hadden. Dat was met water. Je kan het uitvoeren in de winter, omdat het ijs is min 80 graden Celsius. Dus je kan het ook in de winter gebruiken ten opzichte van de voorgaande methodiek met water.